Het is vandaag Super Tuesday. In 24 staten in de VS worden vandaag voorverkiezingen gehouden, waaronder in die belangrijke staten New York en Californië. Wordt het Obama of wordt het Hillary? Wellicht is er morgen meer duidelijkheid. In New York nu verslaggever Henk van der Aa op precies datzelfde plekje waar net Michiel Vos stond. Henk, goedenavond. Weten wij na vanavond inderdaad meer? Wordt het Obama, wordt het Hillary? Nou, aan de republikeinse kant gaan we waarschijnlijk meer weten. Het lijkt erop alsof senator John McCain de beslissende slag gaat slaan. Maar onder de democraten is het veel spannender. De kandidaten Obama en Clinton liggen heel dicht bij elkaar. Dus het kan waarschijnlijk nog maanden duren voordat we weten wie uiteindelijk de kandidaat wordt. Het gaat niet alleen om wie alle staten wint vanavond, maar ook wie de gedelegeerde wint in alle staten. Die worden verdeeld over de beide kandidaten. Dit kan nog wel eens tot de conventie in augustus gaan duren. Dat is jammer, zou je zeggen, dat er niet meteen duidelijkheid is. Maar goed, in New York zal Hillary, neem ik aan, hoge ogen gooien. Ze is daar tenslotte senator in die staat. Ja, dat lijkt me wel. Als ze hier niet gaat winnen, dan is het een enorme opdoffer voor Hillary. Dit is haar thuisstaat. Ze is ook vanavond hier om de resultaten te bekijken. Maar ook Obama is hier populairder dan voorheen. Dus geen enkele expert durft echt te voorspellen wie de staten gaat winnen. Jij bent de afgelopen dagen als verslaggever in New York geweest. Wat kwam je daar tegen? Nou, we hebben geprobeerd een beetje van die kandidaten af te gaan en met de gewone New Yorkers te spreken. Wat zijn nou hun zorgen? Wat zijn de belangrijke thema's in deze verkiezingen? En dan kom je toch terecht op de oorlog in Irak of de gezondheidszorg of de huizencrisis. En we hebben een verhaal gemaakt met de gewone mensen, met hun zorgen. We zijn op de metro gestapt, op de boot en zijn zo New York doorgecrossed. Kijkt u naar onze reportage. New York is geen Amerika, wordt wel gezegd. De stad is zoveel rijker, zoveel liberaler dan de rest van het land. Maar dat beeld klopt maar ten dele. Neem wat afstand van de glamour van hartje Manhattan en je vindt hier in elke wijk de problemen die alle Amerikanen kennen. I was marveled. I was excited because the house looked complete. I guess you tend not to see anything negative about it. You're just so excited being in it. Sam Cruz dacht dat hij nooit een huis kon betalen. Maar in de hypotheekmarkt van de afgelopen jaren leek even alles te kunnen. I knew that my credit was not good. My financial status was not good. I was shocked. I was amazed and happy that they knew a way that I could get in, but I was saying to myself, it's impossible. Everything looks correct for somebody who's naive and inexperienced. But you didn't think that was strange? It's what I call lack of knowledge, my ignorance. It was my first time, and through my excitement, it's almost like they know what they're doing, so let me not find out anything. Dit is Staten Island, een arbeiderswijk in New York. Huizen staan massaal te koop of worden in beslag genomen. Niet alleen Sam bleek in de valkuil te zijn gestapt. Miljoenen Amerikanen tekenen een hypotheek die al snel niet meer te betalen was. The strong majority of families here in the United States are running scared. They're asking themselves the question, where do we go from here? I'm on a flexible mortgage. It climbed. My actual mortgage is over $3,000 a month. It's 3 times what I make. Er ligt nu beslag op Sams huis. Rekeningen liggen op de grond. Betalen is onmogelijk. En dat terwijl hij eigenlijk grotere zorgen heeft. Hij is nierdialysepatiënt. En zijn dochter wil nu een van haar nieren aan hem schenken. This is my hero. But how will you pay those bills? I am riding on faith that something down the line will happen, will improve,
you could say a miracle. We stappen uit in Inwood, het noordelijkste puntje van Manhattan. We gaan hier op bezoek bij pianiste Laura. I teach children, I work with children a lot. And if one of them is sick and is coughing or, rubbing their nose or something when they come in for their lesson, I'm always, do you need to go and blow your nose? Do you need to wash your hands? It seems so rude, but I can't afford to get sick. Laura heeft geen ziektekostenverzekering. Het is te duur. Maar een griepje stelt haar wel direct voor een groot financieel probleem. Me personally, the only reason I would seek a doctor is if I was so sick and I just absolutely could not avoid going because I need medication, a prescription that I have to get. But if you can ever avoid a doctor, Oh yeah, always do you it. just avoid it. Yeah, absolutely. Even if you're sick. Even if you're sick. En zo leven 47 miljoen Amerikanen zonder ziektekostenverzekering. En dit is niet alleen een probleem van de armsten. Grote groepen jongeren, werkenden kunnen zich geen verzekering veroorloven. Onderling zorgen ze dan maar voor elkaar. A good friend of mine who's an artist, and he got very sick some time ago and sent around an email to just about everyone he knew asking if anyone had any leftover antibiotics from the last time they were sick. But in a way, it's not really funny. It's not funny. I mean, you have to laugh because it's just so awful. I love the way Eliza is helping. I love the way that Kate is helping. I love the way Lorenzo is helping and getting our room all clean. Oh, I've been teaching 35 years. If I go in and say, oh, President Bush is da-da-da-da, and he started this war, and it's illegal, and it's immoral, and it's unjust, which are my beliefs, I won't be teaching. They're gonna kick you out. They'll kick me out. See you tomorrow. Tomorrow's our big trip. Op de chique Upper East Side ontmoeten we Paula, lerares. Ze werd zo anti-oorlog opgevoed dat ze maar één ding kon doen toen haar moeder op sterven lag. My sister and I made signs. We marched up and down the no room in between the two beds, a little space. We sang anti-war songs. So that's how anti-war your family has Oh, yeah. always been, even on the deathbed of On your the mother. deathbed, you're my mother- protesting against war. My mother couldn't even hold the sign. She was too weak. These are my sons. This is my oldest, my middle son, and my baby. One of them decided to join the Marines. Out. Met een zoon in Irak werd Paula's hekel aan oorlog alleen maar groter. So there's our new billboard. Ze bestookt de politiek nu met smeekbedes. Haal de troepen uit Irak. Ook politici die zeggen anti-oorlog te zijn, laat ze niet met rust. Hey, wait a minute. If you're against the war, you're funding the war, you're funding for a war that's killing our troops. So you're not against the war. You're against the war in word only. And that's why I'm worried about our presidential candidates. They're against the war in word only. It's the thing to do to be against the war right now. Haar zoon Eric is inmiddels veilig terug. Maar Paula blijft strijden omdat nog steeds zoveel soldaten sneuvelen. Okay, it's a relief that it's not my son, but it's somebody's son. No, I was off today. Yeah. I was doing the furniture, and somewhere along the line I had a bad day. John's zoon Matthew kwam om bij een aanslag. Paula vangt hem en andere ouders op. Eerst was John nog voor de oorlog geweest. Nu worstelt hij elke dag met zijn emoties. Honestly, I feel like I need to get out of the country and try to start my life over, Maybe late in my life to start over, but I need to somehow clear out of my head, which I know I'll never be able to do. I'll never get, I said this to my wife today, I'll never get the image of my son the first time I saw him in Bethesda. I'll never get it out of my head. I know that. I wake up to it and I go to bed to it.
Irak, de huizencrisis, de problemen in de gezondheidszorg. Ook New York kent typisch Amerikaanse zorgen. En de mensen die het zwaarst getroffen worden, zien geen enkele presidentskandidaat zomaar een snelle oplossing brengen. Is 2008 the year that it's going to change? No. I have lost so much faith because from one government to the next, they all make promises. Just knowing all the things that I know and the way things always work, it's just, I would be shocked if something radically changed.